Het volgende gedichtje schreef ik toen mijn vrouw en ik 10 jaar getrouwd waren. 10 jaar getrouwd, sprookjeshuwelijk. Ik koos jou als lelijk eendje, want ik leefde in de waan dat jij ooit eens zou veranderen in een hele mooie zwaan. En inderdaad, je bent veranderd, dat geef ik zeker toe. Maar niet in een mooie zwaan, maar in een dikke koe. Pas op, dat was nog maar 10 jaar getrouwd. Vijftien jaar getrouwd. Mijn vrouw is niet groot, ik noem haar soms bodembedekker. Ze is ook dik en frigide, daarvan baal ik als een stekker. Ja, ligt mijn vrouw in bed en toont ze een stukje knie, dan weet ik dat ik net het topje van de ijsberg zie. Ik kocht ooit een mooie string voor haar eerste Valentijn, maar dit jaar zou het wel eens haar eerste boerka kunnen zijn. Ze is als een stofzuiger, meid in Taiwan, zo een die veel lawaai maakt, maar amper zuigen kan. Opa gaat vreemd. Opa ging weer vreemd vannacht, met een ander onder de wol. 80 jaar, wie had dat verwacht? Oh, wat ging hij uit de bol. Hij was echt niet te stuiten, wat was dat een lekker wijf. Hij ging zich helemaal te buiten, aan dat voor hem vreemde lijf. Hij ging helemaal overstag, hij voelde zich een echte vent. Pas toen hij oma's trouwring zag, wist hij, ik word dement. Telkens als ik Suzy zie. Telkens als ik Suzy zie, dan hoor ik een soort galm. Niet bij Frida of Marie, alleen maar als ik Suzy zie. Soms zie ik heel de meisjes horen, maar nooit kan ik een echo horen, nog bij Karin of Marleen, als ik Suzy zie alleen. Als ik praat met Anne-Loor, is er niets wat ik dubbel hoor. Ook niet als ik Louisa zie, tenzij ik haar op televisie zie. Zelfs bij de fansruzie hoor ik maar 1 keer Lucie, maar als ik Isabel bel, dan hoor ik het weer wel. Ik heb gebeden op vele plekken, opdat die echo zou vertrekken, maar ik wist dat het geen zin had toen ik in mijn bad bad. En voor de tijd van mijn dromen moest ik naar Komen komen. Het was een dubbele bovendien, eerst met Kim en nadien. Ik weet niet hoe of waarom, soms hoor ik het niet meer. Maar als ik in een bebouwde kom kom, dan hoor ik het plots weer. Vooral als ik Isabel bel, of telkens als ik Suzy zie, maar niet bij Naal of Rosalie, ik hoor het zelfs bij Annie niet.